Hassen, het is direct weer, hè. En ja, het is eigenlijk geleden, ik weet het wel. We zijn er weer met een spliksplinter nieuwe vlossen. Ja, en je ziet er af eerst wel, ik zit nu eigenlijk in een auto. Het had ik niet over daksen, het had ik niet over het kijk veel dat allemaal filmpjes gemaakt heeft. Maar ik heb een nieuwe auto gekocht, gasten. Een nieuwe noodauto, hè. Ik ga je een keer tonen wat aan de buitenkant zijn. Bla. Nou, weer die deur open krijgen, maar ja. Het is eigenlijk een beetje nog de bron van de auto, hè. Oei. Ja, wat je kan zien is het kleurtje rood, hè. Hopla, de deur toe. En voilà, hè. Dat is hier mijn nieuwe auto. Ah ja, gasten, ik zei had verdijd in de Ford Fiesta. By the way, de Ford Fiesta staat te kopen, hè. Het zat er niet nog pk in en oei. Pas op, een hele eerste auto, hè, maar net iets te weinig pk's voor ik. Ik zei, ik ga kijken voor het wat nieuws, hè. Dus ik heb een nieuwe auto gekocht, ja. Ik heb vanochtend een keer heel gekust gedaan, ja, maar kijk, je blinkt, hè. Dat blinkt, godverdijd. Kijk. Ja, dat is dus een Mercedes 190. Ah ja, oei nee, pardon gasten. Dat is dus een BMW E30, ja. Die is van het jaar 1985. De mensen kijken nou weer aardig, hè. Godverdijd toch. Ja, kijk, wat je er kan zien, zit er hier zo'n dakje in. We gaan naar de karoopenzwieren, nee gasten. Wat kennen we of twee euro per keer mee gereden. Het is een geestige auto. Maar het is een oldtimer, hè. Kijk. Dat dakje, dat kan. Ik weet niet of je dat kan zien. Als zo ijs kunnen, hé. Het is toen een gat in. Je kunt dat ook weer toe doen. Hopla. Hopla. En je kunt dat ook als zo openzetten, zeg. En dat vind ik persoonlijk wel heel geestig. Kijk, je ziet toen, in het dakje staat dan zo open. Ah ja, dat vind ik machtig, hè. Kijk, kan je dat niet aan doen, gasten. Maar ik vind dat machtig, als het er zo staat, dat dat dakje nou zo een beetje open staat. Ah ja. Het zijn ook echt de Alpina janten. Kijk. De janten zijn van Alpina. De klepjes, de dingetjes, ja, moet ik even vernieuwen, want we zijn de sleutels kwijt. Dat is natuurlijk nog een groot nadeel. Dat is met een sleuteltje en toen kun je aan die botten en toen kun je janten eraf halen. Maar ja, die sleuteltjes zijn weg. Ik heb nog een nieuw ding besteld. Dat wordt allemaal geregeld. Ik ga dat toen uitboren en doen. Kijk, hier zit er een antenne. Elektronisch, maar ik weet niet hoe dat ze marcheert. Dat is hier het koffertje, hopla. Het zijn rommelen kabels, ja, moeten we ook nog naartoe kijken. Hier een coverboxje voor ik het wat belangrijks moeten vervoeren. Ja, dat niet heel snel rondslingeren, want dan een rode koffer, hè. Rodder op mijn Fiesta. Kijk, dat is hier de Saarsbussen. Ja, nog een gewone standaard Saarsbus. Ik zeg, hij staat eigenlijk, ja, zeg maar heel standaard. Die Saarsbussen ga ik misschien nog veranderen, maar dat zal ook het enige zijn dat ik ga veranderen eraan. Wat kan ik hier nog een keer doen? Nou ja, een aftekortje, dat zit ook hier. Ja, eten. Ah, het is ook nog wat. Wat een E30 is het eigenlijk. Wel, het is een 325. Ik weet nu, ja, je weet wel weten wat dat is. Maar een 325 is eigenlijk een 6-cilinder. Dus dat wil zeggen dat er 6 cilinders in zitten. Hè. We vinden dan passeren heel snel auto's. Man toch. Oh, en ze kijken nog een beetje. Hè. Ja, één 6-cilinder. Ik ga de kapot open doen, gasten. Ja. Hier kan je hun de kapot open doen. Hè. Dus dat is een 325. Ah ja, kijk, en het eerste van die kapot is ook dat zo open, hè. Ja, kijk, dat is hier dus de neus. Ja. Van al die toestanden kan je daar niet heel veel van. Het is een 6-cilinder, dat wil zeggen, de meeste auto's zijn 4-cilinders. Ja, dat is hier een 6-cilinder. Er zit ook cruise control in ook, elektrische ruiten, zetelverwarming, heel interessante optiek, alles drip en eraan. Kijk, hier zijn ook, ja, gaat nu niet meer goed zien van eens, maar ze ruitwissertjes op de koplamp. Oh, dat vind ik ook machtig, hè. Als ze marcheren, dat weet ik niet, maar ze zitten er nog lekker op, hè. Ja, kijk, en aan de ruit kijk ik ook niet meer veel wat ik daarvan kan zeggen, hè, gasten. Moet je er hier maar een keer bekijken. Weet je wat ik daarvan zeg, hé? Waarom heb ik een rotte steen? Ja, hier zit de sleutel in mijn zakken van eens. Ja. Het is wel een volledig sportinterieur. Ah, het interieur, dat kan we nog een keer doen, zeg. Maar bij jou niet, hè. Hopla. Kijk, hier kan weer dat schermpje draaien. Hopla.
Ja, dat hier gaan we gaan focussen. Kijk, ja, ik heb al nieuw tapijt geleid. Zoals je kan zien, is het al veel. Ja, wat chic allemaal, ja. Daar ligt Rief van met een camera. Hier, kijk. Een MTEC 1 sturtje. Ja, hou. Ah, ik heb wel ook een andere radio moeten steken. Dat is geen originele radio niet meer. Ja, en daar, een achterbank. Ik zeg dat ik wel hangsteken zijn. Jepla. Oh. Wel, het vertest wel best. Ah ja. De kapot mag blijven openstaan van mijn paard. Hopla, tik en weg is dat de gasten. Ja kijk, nu sta ik op een 106 kilometer. Ah ja, waar is dit? Ah hoor, de radio speelt al. Kijk, hier zijn, dat is hier de motor. Ah ja, dat is onmogelijk geestig wel hé. Hier zijn, kijk, dat is de Saarsbussen. Op het moment dat je mijn toeren trekt, maakt die schoon kabel. Ja, en veel meer kan ik dus eigenlijk niet zeggen over de auto. Ik ken zelf nog niet zo heel lange. Oh, en ik ga eerst weer de stellen leggen. Zeg. Ja, het zitten ook luchten in, er zit er verwarming in, het zitten er achterluchten in. Ja, gasten, flessen, dat zit er dus wat in. Jawel, en een BMW zit er flessen. Nu iets wat, kijk, we gaan hier de vlog een beetje afronden. De keurrest zit erin, als je dat eerste vindt, dat ik er wel nog een keer een filmpje maak van met mijn beamer. Misschien wel een keer een filmpje dat ik rondrieder mee hou. Ik zeg, ik heb er echt nog niet om mee gedaan. Nee. Iedereen zit wat te zeggen, oh, je moet er een keer skiën zetten. Nou, oh, godverdikke toch. Krijg ik dat nog mee op het gemak. Ik heb nog niet lang gehouden, ik zal niet in plooien, versta je het? Ja, kijk, Stefan bedankt voor het kijken naar de vlog. Reageer zeker wat je er van mijn auto vindt. En of ik dan nog filmpjes mee moet maken of niet. En ik zou zeggen, ja, tot de laatste keer gasten. En als je er klok hé, oh ja, maar heel die corona is even schat verdikken. Ja, het lijkt er ook een beetje stil heel in de YouTube tralala. Ja, ik kan het al niet te... Ik kan het al niet gaan doen, hè, ja. Ja, wat moet je gaan doen? Ik kan een toertje wandelen in een bus. Hey, joh, gasten, kijk, we wandelen hier in een bos. Joepie, ja, leuk. Dat is niet die gasten. Ik zei, ik kan een toertje gaan snowboarden. Nou, dat houden we allemaal niet. Het is gesloten, corona. Oh ja, kijk, zwart. Tot de laatste keer gasten. En hoe zijn er klok? Joe.